Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zijt u Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: mijn schapen luisteren naar mijn stem en ik ken ze en ze volgen mij. Ik geef hun eeuwig leven. Ze zullen in eeuwigheid niet verloren gaan en niemand zal ze van mij wegroven. Mijn Vader immers, die ze mij gegeven heeft, is groter dan allen. En niemand kan iets uit de hand van mijn Vader roven. Ik en de Vader, wij zijn één. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Dierbare broeders en zusters. Vandaag, de vierde zondag van Pasen, vieren wij in de Wereldkerk de zondag van de Goede Herder. Hier in onze Nederlandse kerkprovincie staat deze zondag beter bekend als Roepingenzondag. Ja, het is een zondag waarin wij geroepenen door God worden aangesproken. Daarom hoorden wij zojuist in het evangelie deze woorden van Jezus die zegt: mijn schapen luisteren naar mijn stem. Maar ja, om naar zijn stem te kunnen luisteren, om zijn stem te kunnen herkennen, moet je eerst zijn stem kennen. We kennen onder andere uit vele roepingenverhalen uit het Oude Testament, bijvoorbeeld het roepingsverhaal van de jonge Samuel. Hem overkwam ook dat God hem riep, maar dat hij hem zijn stem niet herkende. Hij dacht dat de profeet Eli hem geroepen had. Ja, hij had de stem van God nog nooit gehoord. Hij kende de stem van God niet. En daarom zal de profeet Eli hem leren aan de jonge Samuel om op Gods roepstem te antwoorden met deze woorden: spreek God, uw dienaar luistert. Ook bijvoorbeeld de bejaarde Abraham heeft dit meegemaakt. Hij werd geroepen door God op een moment in zijn leven waarop hij dacht dat het allemaal voorbij was, dat hij de vervulling van zijn dromen om een vader te zijn niet meer zou zien. Maar God riep hem om alles achter te laten, zijn land, zijn familie, om hem te volgen naar het land dat God hem aan zou wijzen. De profeet Mozes heeft het ook meegemaakt bij de brandende doornstruik. Daar is God aan hem verschenen, heeft hem geroepen om naar Egypte te gaan om zijn volk te leiden uit de slavernij. Maar ook Mozes had zijn bedenkingen bij deze roeping. Hij antwoordde op de roepstem van God: maar ze zullen me niet geloven, ze zullen niet aan mijn woorden gehoor schenken. Ze zullen zeggen dat Yahweh mij niet verschenen is. En tot 3 keer toe zal Mozes iets inbrengen tegen de roeping van God. Daarna zal Mozes zeggen: neem het mij niet kwalijk, Heer, want ik ben geen redenaar. Ik ben dat nooit geweest, ik ben het nu ook niet. Ik kan niet goed spreken. En voor de 3e keer zal Mozes ook tegen zijn roeping inbrengen: neem het mij niet kwalijk, Heer, zend liever iemand anders. Ja, dat is het bekende verhaal van de roepingen. Wij denken meestal: zend iemand anders, roep mij alstublieft niet. Zo heb ik het ook meegemaakt in mijn leven toen God mij riep om alles achter te laten, om missionaris te worden. De profeet Jeremia heeft ook zijn bedenkingen bij zijn roeping. Hij was jong, hij voelde zichzelf ongeschikt om gezonden te worden, om profeet te zijn. Hij brengt er tegenin: ja, God, Yahweh, mijn Heer, ik kan niet spreken. Zoals Mozes eens had gezegd: ik ben veel te jong. Maar Yahweh heeft tegen hem gezegd: zeg niet ik ben veel te jong, want naar iedereen tot wie ik u zend moet gij gaan en alles wat ik u opdraag moet gij hun zeggen. Ja, dierbare broeders en zusters. Vandaag op Roepingenzondag worden we eraan herinnerd dat we allen geroepen zijn. De apostel Paulus herinnert ons er ook aan in de brief aan de Korintiërs. Denk, broeders, aan uw eigen roeping. Naar menselijke maatstaf waren niet velen geleerd, machtig, van hoge afkomst. Nee, wat voor de wereld dwaas is, heeft God uitverkoren om de wijzen te beschamen. Wat voor de wereld zwak is, heeft God uitverkoren om het sterke te beschamen. Wat voor de wereld van geringe afkomst is en onbeduidend,
heeft God uitverkoren wat niets is om teniet te doen wat iets is. Ja, zo werd ik ook geroepen uit Colombia om hier missionaris te zijn. Zo werd ieder van ons vandaag geroepen in het evangelie om naar de stem van de goede herder te luisteren. De stem van Christus, onze herder. Hij roept ieder van ons. Hij roept u ook vandaag in uw eigen leven staat. Om hem te volgen, om van hem te getuigen. Vandaag wil ik u oproepen, uitnodigen om niet bang te zijn om naar de stem van de herder te luisteren. Laten we niet verder blijven zeggen, ik kan het niet, ik ben te jong, ik kan niet spreken, ik ben ongeschikt. Nee, laten we vandaag geloven in deze roeping, in de uitverkiezing die God over ieders leven, ook over uw leven en mijn leven gemaakt heeft. En laten we gehoor geven aan deze roeping die hij ons geschonken heeft om zijn getuigen te zijn.